Mensen, wat een dag, we winnen er rond ta en wat een zinnen, flink wat zinnen. Net oeral lieke volle zinnen, maar wel compleet maaitijd. En wat is dat noffelijk. Ja, en dat noffelijke waar, dat blijft morgen ik nog, maar de komende dagen daarna, nou ja, toch wel wat wisselvallig. Laten we eens beginnen bij jong en vannacht. Een protte bewolking, maar ik nog wel een paar opklarings en de temperaturen 3 en 6 graden. De hegere temperaturen op de eilanden, de legere temperaturen in het zuidoosten, maar daar heb ik de meeste opklarings. En dan de wind, die houdt een model, zwak ontmatig, uit het zuiden en het zuidwesten mooi. Morgen nog meer maaitijd als juwet. Ja, als we het dan houden, die temperaturen vooral. Maar de zinnen is er morgen geregeld bij. Ik moet wel zeggen, er komt daar gewoon weer wat meer bewolking. En vierders, ik zei het al, die temperaturen 13 en 15 of 16 graden. De hegere temperaturen in het zuidoosten, de wat legere temperaturen op de eilanden. Maar 13 graden is daar een noffelijke temperatuur. En als je dan uit de wind bent, dan is het alweer milder. De windmolen zuid-zuidwest en die is matig en krachtig. Het wordt stevig, die krachtige wind, vooral in het kustgebied. In de jontijd nog droeg, in de nacht rein. En vrijdag, ik wat rein, maar in de middag alweer even wat zinnen en dan ga ik het door het fruitsjoch. De temperaturen op vrijdag zijn over 12 graden en uiteindelijk op sneeuw en snijn ik zijn over of 12 graden. Maar op sneeuw toch wel de meest minne dag uit een trog rein of lichte rein, soms even een droege periode. Snijn, even een buiken, maar ik alweer flink wat zinnen. En we moeten morgen maar weer even in het maaitijd zwaar zien.